Nou, mag dat eens even. Wat is gebeurd? Mijn papa is 85, hè. Dat moet een beetje verzorgd worden, hè. En je hebt 2 zusters. Die doen dat door de week. Moet ze kijken, hè, wat die maar te eten krijgen. Op maandag is het roikersoep. Op dinsdag is het lasagne van de diepvries. En die roiker. En vrijdags geven ze hem niks. Want ze weten dat hij geen weekend komt. En ik heb allemaal lekkere dingen erbij. Toen dacht ik in mijn eigen, dat klopt gaat niet. Dan heb ik eens in de week gegangen. Ik zeg tegen pap, laat me eens proeven. Dan ben ik groen uitgeslagen. Echt hoe? Ja. Ja, ik vind dat niet kinderen, mijn zusters die zorgen dat niet voor. Hè. Dat kind toch niet, hè? Ik vind dat niet kinderen. Weet ze wel, mijn papa is met de groene van Wolver, hè? Is dirigent, hè? Met de groene, hè? Dus dan past dat nog een beetje. En dan kan ik toch een beetje met de muziek spelen.